tal van plakken die het vannacht flink tekeer. Bliksembeveiliger van der Heide uit Kolm had in totaal zo'n 50.000 ontladingsmetten in Nederland. In Friesland wie de meeste tongen te zien rondom de Jouwer en het Jereveen. Zwieren buien zwargen voor een soort wetteroerlijst. Bij Zwargcentrum Bruggelenkamp op de Westereen moest de brandwachter rond de pas komen. Gewoon bewoners waren evacueerd. Maar we kwamen hier en dan bleek dus dat de paadswier, dus die al je water in en de gong en weer in de kamers van sommige bewoners eraan. Ik denk dat we te maken hebben met een behoorlijke skeer. Onze grote zaal, ons atrium, zit van een deel blank. En daarnaast binnen de gong is er een lange gong die ook helemaal blank staat. En er zijn een aantal appartementen waar we te krijgen hebben met waterskeer. In Tjom zwargen de bliksem op een bijzondere wijze van Loetsoelest. Ik zat hier voor in huis in de Erker. Toen hoorde ik om 8:15 hoorde ik een hele heldere knal en een lichtflits zag ik. En toen begonnen de kerkklokken te luiden. Normaal heb je op het hele uur en het half uur heb je wel kerkklokken, maar dat zijn volgens mij niet alle klokken die tegelijk gaan. Maar dit was een redelijke serenade.